Deze Spinoza-prijs is echt een steun in de rug voor fundamenteel onderzoek. En naar mijn mening is ook het fundamentele onderzoek zo van belang, want willen we echt kunnen begrijpen hoe het leven werkt en willen we echt voor de toekomst, voor de volgende generatie, betere medische zorg hebben, dan zullen we de fundamentele onderzoekkant van het onderzoek sterk moeten ondersteunen. Een grote droom van ons is dat de techniek die nu in het lab is, die we in het lab nu ontwikkeld hebben, dat die volledig verspreid wordt over de wereld en bijna alle ziekenhuizen in de wereld gebruikt wordt om ziektes te bestrijden. Voor mij komen alle wetenschappelijke vragen eigenlijk terug op één ding. Hoe werkt het leven? En om het leven te begrijpen moeten we kijken naar de moleculen in het leven. En voor mij zijn dat dan de eiwitten. Er zijn ook andere moleculen, maar eiwitten zijn heel belangrijke moleculen. Die zijn heel klein, die kunnen we met het oog niet zien. En daarvoor moeten wij technologieën of kijkers ontwikkelen dat we die moleculen wel in zicht kunnen krijgen. En in mijn geval is dat de massaspectrometer. En door die technieken steeds maar te verbeteren, gevoeliger te maken, sneller te maken, komen we steeds beter erachter hoe het leven in elkaar zit op moleculair niveau. Ja, ik doe onderzoek aan het ontwikkelen van methodes voor enkele cellen. Het is heel belangrijk omdat elke cel is anders. We hebben wel biljoenen cellen in ons lichaam, maar geen enkele cel is hetzelfde. Nou, dit is erg relevant, bijvoorbeeld in de context van kanker. Als je naar een tumor kijkt, is het ook zo. Elke cel in die tumor is anders. En als je die tumor wil uitroeien, moet je natuurlijk meerdere cellen tegelijk aanvallen en niet maar één type cellen. En daardoor kun je de methodes die wij ontwikkelen ook hopelijk in de nabije toekomst gaan gebruiken om tumoren te karakteriseren en daarbij ook de therapie af te stemmen. Mijn droom, wetenschappelijk gezien, ik heb natuurlijk ook andere dromen, maar wetenschappelijk gezien zou ik het liefst als een baron van Münchhausen bovenop een eiwit in de cel zitten. Ik zou dan direct willen zien wat dat eiwit aan het doen is, met welke andere eiwitten het interacties aangaat, hoe het verandert in het stadium van celdeling bijvoorbeeld. Dus het liefste zou ik echt als mens bovenop dat eiwit zitten en direct in de gaten houden wat er allemaal gebeurt. De premie gaan we gebruiken om beter te begrijpen hoe enkele cellen en hun omgeving zich gedragen. Zo in eerdere experimenten die we gedaan hebben, keken we naar enkele cellen, maar wisten we niet wat de buren van die cellen waren. En in de toekomst willen we gaan kijken naar hoe zo'n cel communiceert met zijn buren. En daarbij willen we ook nog eens begrijpen hoe die cel ontwikkeld is. Wat heeft die cel gisteren gedaan en de dag daarvoor? Dus we willen eigenlijk de ruimte en de tijd gaan meten samen met die enkele celmeting. Utrecht is voor mij ook belangrijk vanwege het samenspel tussen de onderzoekers op de campus. Dat is niet alleen de Universiteit Utrecht, het is ook het Medisch Ziekenhuis, het UMCU, het is ook het Hubrecht Instituut, het RIVM, alle wetenschappers die hier op een vrij compact gebied bij elkaar zitten. Topwetenschap doe je samen. Hier in Utrecht op de campus hebben we heel veel groepen die heel graag samenwerken. Er is echt een cultuur van samenwerken en daardoor kun je heel snel grote stappen maken.